Het hoofdkantoor van Roompot verhuist naar Amsterdam en zelfs de naam Roompot gaat verdwijnen. Roompot gaat Landal heten. En de werknemers hier in Goes zijn vanmiddag bijgepraat over wat dat voor hun baan gaat betekenen. Veel van hen zullen in Amsterdam moeten gaan werken. En verder in het Zeeuwse nieuws. Ondanks winst toch zorgen bij ADRZ. Een nieuwe tentoonstelling over zwarte bladzijden. Goedenavond. Een paar jaar geleden wisten ze het bij Roompot nog zo zeker. Het bedrijf zou zijn bakermat trouw blijven. Maar een aantal overnames en wisselingen in de directie later blijkt die belofte toch niet meer zo hard. Het hoofdkantoor verhuist naar Amsterdam en de naam Roompot verdwijnt. En daarmee verliest Zeeland een begrip. Het begon in 1965 met een tent op een eenvoudige camping van de familie Kortekaas. Camping Roompot in Kamperland. Niet per se de eerste keus van toeristen toentertijd. Nee, die gingen vooral naar plekken met aanzien. Zoals Katzand, Domburg en Renesse. Maar dat veranderde door deze man, Henk van Koeveringen. Hij trouwde de dochter van de familie Kortekaas en bouwde aan de groei van Roompot. Van Koeveringen merkte dat vakantiegangers steeds meer luxe wilden en speelde daarop in. We werden allemaal steeds rijker en we wilden steeds meer luxe. En toen zijn we dus in het onroerend goed terechtgekomen met Roompot Marina als eerste project. Parken bijgekocht. Ja, en vanaf dat moment waren we wel een groot bedrijf eigenlijk. En zo ontwikkelde het concern zich de afgelopen decennia. Er kwam Roompot Care, waaronder het dialysecentrum in Kamperland valt, dat in 2001 nog werd bezocht door de toenmalige prins Willem-Alexander en zijn verloofde Maxima. De laatste jaren groeide het Zeeuwse bedrijf door onder leiding van Jurgen van Cutsem, met parken en luxe resorts in binnen- en buitenland. Ja, dat was eens dus. In Goes, bij wat nu nog het hoofdkantoor van Roompot is, staat verslaggever Remy Oppeneer. Remy, vanmiddag is dus het personeel ook bijgepraat. Ja, hoe is het nieuws daar ontvangen? Ja, je kan je voorstellen dat dit enorme grote gevolgen gaat hebben. De OR heeft al te kennen gegeven dat ze het belangrijk vinden dat er veel kennis en ervaring binnen het bedrijf behouden gaat blijven in de toekomst. Maar ja, de mensen die hier achter werken, een deel daarvan kan hier blijven werken, want er zijn 4 kantoren op het moment van Roompot, 3 in het land, die gaan sluiten. Deze in Goes blijft open, maar er blijven 2 en misschien iets meer afdelingen blijven hier lokaal bestaan. Maar de meeste mensen zullen de keus krijgen van ja, je gaat of mee naar Amsterdam. Je kan je voorstellen wat dat betekent voor de reistijd iedere dag voor mensen. Of ja, ze zullen dan toch misschien een andere baan moeten gaan zoeken. Dan konden ze natuurlijk kiezen tussen 2 namen, Landal en Roompot. Waarom is dan voor Landal gekozen? Ja, ze zijn een paar jaar geleden natuurlijk gefuseerd en het bedrijf zegt een onderzoek gedaan te hebben naar welke naam internationaal het meest aanspreekt en het best bekend staat. Ja, en toen is de keuze gevallen op Landal. Je kan je het misschien ook wel voorstellen, de afgelopen jaren was er best wel wat negatieve aandacht voor Roompot. Denk alleen maar aan het woord verroompotisering dat ontstaan is. Dus ze hopen dat met Landal toch een positievere twist te kunnen geven. Dit gaat natuurlijk allemaal wel een paar jaar duren voordat die hele verandering is doorgevoerd. Wanneer denk jij dat de naam Roompot echt helemaal nergens meer te zien is? Ja, het wordt natuurlijk een heel groot project. Hè. Ze gaan er aan het eind van de zomer mee beginnen. En alles moet aangepast worden op al die parken waar de naam Roompot te vinden is. In zwembaden, in huisjes, op sleutelhangers, noem het maar op. Moet die allemaal verdwijnen. En het bedrijf zelf hoopt dat dat over 1,5 jaar ongeveer afgerond is. Remy Oppeneer in Goes, dankjewel. De douane heeft bijna 500 kilo cocaïne onderschept in een lading bananen uit Ecuador. De verdovende middelen met een geschatte straatwaarde van ruim 37 miljoen euro werden afgelopen weekend ontdekt. De douane meldt dat de lading coke inmiddels is vernietigd. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft een locatie op het oog voor de noodopvang van asielzoekers. Het gaat om een plek aan de rand van Zierikzee, 2 percelen aan de Nieuwe Koolweg. Daar zouden 150 tot 250 mensen kunnen komen wonen als de AZC's in Goes, Middelburg en Terneuzen vol zitten. Vorige week nog meldde ziekenhuis ADRZ een winst van bijna 6 miljoen euro over het afgelopen jaar. Alle reden om comfortabel achterover te leunen, zou je denken. Maar niets blijkt minder waar. Het ziekenhuis maakt zich behoorlijke zorgen over de toekomst als er niets verandert. 2023 was toch wel weer een spannend jaar. Omdat de organisatie onder druk stond, financieel gezien natuurlijk. En dat is echt behoorlijk hard aanpoten en op de kleintjes letten. Gaat het dan lukken om ook de komende jaren in de plus te blijven?
Ja, dat is een hele goede vraag. En die houdt ons natuurlijk zelf ook op dit moment behoorlijk bezig. We zijn druk bezig om te kijken waar we nog efficiënter kunnen werken nu. En dit jaar zal het moeilijker zijn dan het afgelopen jaar. Dus we zijn daar hard aan het werk. Maar het is een puzzel die gelegd moet worden, want zo'n positief resultaat is heel belangrijk voor de toekomst van het ADRZ. Absoluut. Als je dat niet lukt, dan verlies je het vertrouwen bij de financiers. En dan heb je echt een behoorlijke opgave. Dus u bent zelf misschien een klein beetje zenuwachtig zelfs voor wat er volgend jaar in het jaarverslag staat? Nou, ik ben niet zo gauw nerveus, maar het is wel natuurlijk een hele belangrijke opgave. Ik praat daarover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, ze zeggen dat het dus moeilijker wordt om winst te maken. Hoe komt dat dan? Nou ja, de loonkosten zijn verhoogd door een nieuw CAO voor ziekenhuispersoneel. En daarnaast kampen ze, net als de hele Zeeuwse zorg, met een personeelstekort. En ja, extern personeel inhuren is nou eenmaal duurder. En daarnaast hebben ze ook plannen om in Goes een nieuw ziekenhuis te gaan bouwen. En dat kost ook een aardige duit. Hoe zit het met de andere Zeeuwse ziekenhuizen eigenlijk, Zorgzaam? Nou, daar hebben we nog geen jaarverslag van ontvangen. Maar we hebben wel al een voorwaarschuwing gekregen dat ze over 2023 een verlies hebben geleden van 11 miljoen euro. Ja, en dan is die bijna 6 miljoen euro winst van het ADRZ best een knap resultaat. Ja, toch is er dus bezorgdheid over de toekomst. Hebben ze al wel bedacht hoe ze de tijd toch nog willen keren dan? Ja, ze willen vooral op zoek gaan naar nog meer efficiëntie. Maar ze beloven wel dat de kwaliteit van de zorg hetzelfde blijft. Gelukkig maar. Jannes, dank je wel. Bergingsbedrijf QZ heeft zijn handen vol aan de vele ongelukken en inbeslagnames de laatste tijd. Vooral de locatie in Terneuzen puilt uit met vrachtwagens en auto's. De politie controleert meer en neemt dus ook meer auto's in beslag. En daarnaast is het volgens QZ ook gewoon drukker op de weg geworden in Zeeuws-Vlaanderen. En gebeurden daarom dus ook meer ongelukken. Zonnepanelenbezitters bij Delta gaan betalen voor het terugleveren van stroom aan het net. Ik weet dat het netwerk overbelast is, maar er zijn al zoveel jaren vooruit en die netwerk wordt maar niet uitgebreid. Dus ik denk dat dat de grootste focus is. Dat is niet leuk natuurlijk, maar het is wel begrijpelijk. Dan moet een ander voor ons gaan betalen omdat wij zonnepanelen hebben. Ja, dan moet ik ineens gaan betalen. Dat is heel apart. Terwijl ik het heb gedaan om minder te betalen zelf. En daarom denken sommige mensen hier in Terneuzen erover om dan zelf hun stroom op te slaan. Ik overweeg nu om een batterij te installeren. Dus dat ik de stroom zelf op kan slaan. En dan kan gebruiken als de zon niet schijnt. En toch zou het kunnen dat die terugleverkosten over een aantal jaar alweer verdwijnen. Een meerderheid van de Tweede Kamer is er namelijk fel op tegen. Het heden van het slavernijverleden, zo heet de nieuwe tentoonstelling in het Zeeuws Museum. De tentoonstelling is grotendeels samengesteld met stukken uit het Wereldmuseum en het Rijksmuseum. Dat klinkt als een flinke operatie en dat was het ook. Dat is best wel een project. Dat moet ver van tevoren worden aangevraagd. Er moeten overeenkomsten worden samengesteld. En dat komt per een speciale koerier. En er komt ook een restaurateur mee van het Rijksmuseum en van het Wereldmuseum. Om te checken of we het allemaal wel goed behandelen met handschoentjes aan en secuur neerzetten. Hoe bijzonder is dit project dat het hier in dit Zeeuws Museum staat? Ja, ik vind het persoonlijk heel bijzonder. Ik heb natuurlijk maanden het op mijn computer gezien, het ontwerp. En nu zie ik bijvoorbeeld zo'n een voetboei, de meetinstrumenten. En het is gewoon bizar dat dat vroeger echt gebruikt wordt. Dat kan je bijna niet meer voorstellen. Dus het gaat echt, juist omdat het ook wat kleiner is hier, het komt echt tot leven en mij raakt het heel erg. Verslaggever Anke Tanihatou is hier om daarover verder te praten. Die tentoonstelling was dus eerder al te zien in Amsterdam. Hoe Zeeuws is hij dan eigenlijk? Nou, er zit een heel mooi Zeeuws onderdeel in. Je herinnert je ongetwijfeld de protestacties na de dood van George Floyd. Die we hier ook zien, een beeld daarvan. En een van die protestacties was in Middelburg op het Abdijplein. En die foto's van die actie, die zijn ook te zien in de tentoonstelling. Sterker nog, de kartonnen bordjes waar de teksten op stonden, die zijn nu onderdeel van de collectie van het Rijksmuseum. Die zijn aangekocht en die zijn nu dus weer terug in Middelburg. Echt in een van die klimaatkisten gebracht met handschoentjes en met vilt en zo. Alsof het belangrijke kunststukken zijn. Maar die zijn dus ook onderdeel van de tentoonstelling. En dan is het dus niet zo dat het echt een tentoonstelling is met alleen maar stukken van lang geleden? Nee. Er wordt echt een link
link gelegd in beeld en geluid als het gaat om het slavernijverleden met historische stukken en schilderijen en documenten. Maar ook verhalen van nu. Want het is echt de bedoeling, en als het dan een boodschap moet hebben, dat we op zoek moeten gaan in die tentoonstelling naar de overeenkomsten en niet naar de verschillen. Wat mij iedere keer weer opnieuw raakt, is tot welke afgrijselijke dingen wij in staat zijn om elkaar als mensen aan te doen. Dat hele nare vermogen van mensen, dat raakt me iedere keer weer tot echt in het diepst van mijn lichaam. Dat vind ik ongelooflijk. Met deze tentoonstelling willen we mensen uitnodigen om juist die overeenkomsten op te zoeken. En niet de verschillen, maar de overeenkomsten. Dat is de ene kant. De andere kant, en dan komt de historicus in mij boven, of de historica moet ik zeggen. Slavernij is iets van alle tijden. Blijkbaar is dat zo inherent aan de menselijke natuur. Wat ik heel erg vind, maar blijkbaar is dat zo. Als je kijkt naar de geschiedenis, maar ook als je kijkt naar nu. Slavernij is er eigenlijk altijd. Wat anders is dat het op kleur geselecteerd is. En als je kijkt naar de geschiedenis, ook met de zwarte slavernij kon je op een gegeven moment jezelf vrijkopen of vrij zijn. En dan blijf je toch herkenbaar als ooit slaaf geweest. En dat stigma, dat blijft aan jou kleven. En dat is anders. En die twee aspecten, die zijn voor mij in ieder geval belangrijk en een reden waarom wij dit willen doen. Nou, jij mocht dus al even kijken, wanneer is deze tentoonstelling open voor iedereen? Hij gaat zaterdag open en hij is te zien tot en met het najaar. Maar zaterdag is hij gratis toegankelijk en er zijn workshops en Surinaams eten en schaafijs. Belangrijk. Anke, dankjewel. De dag begon grijs, maar in de loop van de ochtend brak de zon door. In de loop van de middag waren er dan wel weer een aantal buien. Morgen beginnen we plaatselijk met wat mist. Daarna hier en daar wat zon. En aan het begin van de middag buien vanuit het zuidoosten. Met plaatselijk kans op flink wat regen en zelfs kans op onweer. Wees gewaarschuwd dus. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws is natuurlijk altijd online terug te vinden in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een heel fijne donderdagavond.